In de Bonifatiuskapel in Dokkum wienen de audities voor de rol van Lietse Titus voor het theaterspektakel Titus. Het tiental jongens en famkes doen auditie om de rol van de jonge Titus in de musical te krijgen. Wat is dat? Omdat ik het nu wel heel leuk vind en ik hou er heel veel van acteren. Dus ik dacht, nou, dit is een goede kans. Je is wel eens van Titus Brandsma? Nee, eerst net. Dus toen had ik het een opgezocht op internet en nu weet ik wel wat meer horen. Bist u in het echt eigenlijk een soort Lietse Titus? Jawel, ik ben wel krijgt ze skraal wat en krijgt ze druk. Dus dat is echt wel leuk. Pater Titus is benammen bekend als verzetsman. Hij is om het Libbenkaam in concentratiekamp Dachau. Het stuk is meertalig, maar 80% Nederlands en 20% Friesk. On het stuk doen 5 professionele acteurs mooi en de rest van de rollen wordt spelen toch amateurs. Regisseur Bruun Kuit zegt nu al een peerband met water uit de voeten kan. Naar de grote metgezel van Paulus. Ja, zo heet ik. Kijk, het belangrijkste is bij een speler, hoe klein of hoe groot hij ook is, dat je moet geloven in wat ze staan te doen. Dus ben ik als regisseur natuurlijk naar op zoek. Ook al ziet hij er misschien niet meteen uit als Titus, als je hem gelooft, dan ga ik ervoor. Van 31 mei en 10 juni zal het stuk opgevoerd worden in de Bonifatiuskapel in Dokkum. Maar mogelijk zal het ook te zien wezen in Nijmegen. De makkers wonen ook graag vaststellings in Bolzut, maar het is net slagen om daar een goede locatie te vinden.